daily across the bridge. Let's go, Masarol. Hallelujah. Yay. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river. Mijn groep van de apostels af, mijn leiders, die volk van de Heer Jezus vergroot. Dan als je aan de namen natuurlijk aan groeten. Yes. Kom ons schiet, voor ons wat die titel zit, is zo lekker prijs. Ja, van mij ook, van mij ook. Zo lekker prijs. Van ons heeft het gemaakt. Glory. Als je er nog prijs waren. Amen. Als je across the bridge, there's no more. Openbaring noemt dit dan Openbaring 21 vers 4 zegt, ik zal die tranen van jullie ogen. Ja. Die dood is voorbij, die leed is voorbij, een nieuwe leven ga ik in. Ja. Across the bridge. Je weet wat zingen onze apostels en leraar die we geluisterd nog niet. Maar hij zegt, across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge. Wat kan ons maken? Across the bridge. Daar zie je pijn niet. Ons klaven niet. Daar is alles is voorbij die waar is. Ik denk laatst week, zaterdag, als die zondag in die dienst zeggen, mijn verschoning ingezet. Dat is recht, Godsman. Terwijl ik op die langpad is die waar is. En ik rij. En ik is hier bij Woester. En ik rij met 2 licentiedrijvers. Maar ik rij zelf met je kar die waar is. En ik kom aan voorbij Woester. En die zieke tref ik op vrouw staan in die pad. En zij zien ik kom ik. En zij trekt mij af. Oké. En zij zien die pad en ze zegt mij rij. Dat is wat die jurk kan maken. Yes. Maar dan ziet als ik op pad is. Dat is wat die jurk op mij kan doen. Het was niks voor die vrouw om mij af te trekken. Maar die Bijbel zegt, wie zullen aardige wetten onder de hand. Ja, die waren kom eens schieten, jongens, voor prijzen. Maar dan gaan we naar Genesis 32, vers 22. 32, vers 22. Maar dan wil ik hier ver in die Bijbel gaan niet.
Dat ze my voer begin. Ja, Dat ze my voer langs is. Staan hier, hulle. so my voor ja. Die skipie, ja. Ons begin Jy hoef nie rond te bly nie. Amen, die waar is. Begin hier, begin hier. Wat wil Ja. jy vandag sê? Kom ek sê het tyd. Hy nog aan sê, julle. Dat het die julle nog niks gevra het. Dat het die julle nog te min gevra het. Hy sê nader na my. Ek sal nader na julle. Ek vraag die julle die waar is. En ek vraag groot. Ek vraag groot. Wat jy 22, dan is op jou bekende skrif. Die nacht het hy opgestaan en sy twee vrouwens en sy twee persoonlijke slaven en sy